De huiskamer van Residence De Stek in Kasteraai werd dinsdagochtend geopend. De ontmoetingsruimte is een plek waar de senioren uit het dorp in alle rust samenkomen. De huiskamer is een ontmoetingsplek van de bewoners van Residence De Stek, maar ook van mensen uit het dorp. Die gewoon op deze dag gewoon ongedwongen een kopje koffie of thee kunnen komen drinken hier. En kunnen kletsen over dagelijkse dingen. Maar natuurlijk willen we ook zeg maar, wat activiteiten organiseren. En binnenkort dus de carnaval staat voor de deuren. Dus ons thema staat vandaag eigenlijk een beetje een thema van de carnaval. We willen dadelijk graag met de mensen zeg maar, gaan versieren voor de carnaval. We hebben wat bloemetjes bij Intratuin gehaald. En die willen dan ook in het geheel meenemen. Dus ja, en in de loop van het jaar gaan we gewoon kijken wat we allemaal voor activiteiten gaan doen. We kunnen spellen, maar we kunnen ook gaan wandelen. Of als het mooi weer is, op de Vitafiets gaan fietsen. Het is ook eigenlijk de bedoeling dat dadelijk in de tuin een groot tuinhuisje komt te staan met wat trimtoestellen. En dat dan zeg maar bij goed weer, dat we dan zeg maar niet hier in deze ruimte verblijven, maar dat we dan de huiskamer verplaatsen naar buiten toe. En dat we daar dan ongedwongen ook dingen kunnen gaan doen. Nou. Elke tweede dinsdag van de maand worden er activiteiten gepland in de huiskamer. We beginnen klein en dan kijken van hoe het gaat en als de behoefte bij de gasten er is en het animo van de vrijwilligers is dusdanig dat we dat ook kunnen waarmaken, dan willen we zeer zeker de frequentie ophogen. Zijn er genoeg vrijwilligers? Er hadden zich best wel veel vrijwilligers opgegeven, maar er zijn natuurlijk ook, we hebben ervoor moeten kiezen om een bepaalde dag in de week te doen. Dus er zijn ook altijd vrijwilligers die zeg maar op deze dag niet kunnen. Maar over het algemeen hebben zich in de 40 mensen zich aangemeld als vrijwilliger. En ik zie hier veel mensen aan tafel zitten, gezellig te keuvelen. Hè? Dus de eerste editie is al bijna geslaagd, zou ik zeggen. Ja, wat het aantal betreft zeer zeker. Maar ja, goed, hoe de dag gaat lopen, ja, dat moeten we natuurlijk nog afwachten. Maar nou ja, goed, als de gasten er dadelijk goed naar hun zin hebben gehad, dan is het voor ons ook super genieten geweest.